dit is leuk. Ze lezen je deu aan bij het starteiland. Is toch geweldig, meneer? Ga ik al hier op de camera? Geweldig. Wat een reportage, wat een reportage. Zie, ik ben hier bij een Omroep Friesland. Of zullen ze op skip west hebben? Ik denk het wel, ik denk het wel. Ik zou even op het skip gaan. Ja, nee, nou ja. Nou ja. Ik zeg, mag je mij feliciteren? Dat is mij nog net. Mag ik niet even feliciteren? Ze zeggen, gefeliciteerd hè, met de overwinning van Joet. Gefeliciteerd hè. Waar is Douwe? Waar is Douwe? Die is achterop. Ik word bijna net tevreden. Ik ring gewoon even bij de kandel. Ik ring even bij de kandel. Maar, ik mag je mij feliciteren? Maar ik heb het nu dan. Ja, mag ik er dan opkomen? Mag je dat? Nou, als dat was. Nou, wat leuk! Ik zit op skip, de winnaar is van Joet! Ja, we kunnen hem tuten. Oh, dan ik even op een selfie. Ja, zo. Ja, dank je. Met dit maar en de skip is achteraf. Ja, we moeten even naar de skippen. Joe, gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Ga je even goed, dan doe best van de fok. Nee. Doe best van de... Onderling. Het onderliek. Yes. Ga je even goed beurligen, Joet. Ja, natuurlijk. Ga even goed beurligen. Mag ik je even feliciteren? Gefeliciteerd. Hé, daar hebben we die man. Dit is Sven. Hey Sven. Dit is Sven. Doe best aansen. Met even een oor omzien. Bist u de skipper van de toekomst van Grauw? Ja, dit is het. Bist u de skipper van de toekomst? Hey Sven! Ja, mijn hand, gefeliciteerd hier. Ja, maar jou bent de adviseur. Ik zeg mooi zeg. Gefeliciteerd. Oké. Jij bent alle hier gefeliciteerd. Ja, ik wil je maar, ik kan er net bij, ik kan er net bij. Hey, gefeliciteerd. En nou, doe ik gefeliciteerd, hè? En nou gaan we even naar Douwe. En gefeliciteerd. Bedankt hè. Douwe, vindt het wel goed? Ik kwam niet van de week het zin in de lemmen, maar toen had je me net herkend. Want toen hiek de jurk net om, maar heel erg gefeliciteerd. Maar wij kunnen tutten. Nou, net Maar per se, hè? even zo open wang. Net per se, hè? Maar als dat graag was, dan doen we dat even. Gefeliciteerd Douwe, maar de overwinning van Joet. Dankjewel. Jo had geweldig dien. Wat super, ik zie hier op het scootje. Dit is de eerste keer Douwe. Dat is afhankelijk. Ja, ik maak het mij de eerste keer met Douwe Visser op het scootje. Wat een mooi eind van mijn reportage. Oh, bliksem ik nog het einde. Ja, dat is een prachtig einde. Jullie weer even helpen komen her. Ja, hey, tegen dank hè.